Radio 6. Meike en Co. Live at Sugar Factory. NTR. Radio 6. Woensdag 4 juni bij Meike en Co. Live at Sugar Factory. Drie Nederlandse acts die alle drie net een nieuwe cd hebben gemaakt. CQ een nieuw project beginnen. We trapten af met Even Sanne, een duo van de Israëlische gitarist Eran Har Even. En een vrouw die wel vocale acrobaten wordt genoemd, Sanne Huibrecht. Daily spin I hide safely inside my magical paradise. Naar wie heb je allemaal geluisterd om deze vocale acrobaat te worden? Een heleboel vocalisten, maar ook vooral naar Cannibal Adderley. Ik heb altijd, dat is een saxofonist, ik heb altijd met zijn solo's meegezongen en dat is echt mijn grootste idool. Ja, want jij kan heel goed improviseren, begrijp ik. En daarom willen ook veel instrumentalisten graag met jou zingen. Komt dat, of met jou spelen. Dat komt allemaal door Cannonball. Nou, Cannonball is meer de verwoording van wat ik mooi vind in de jazz. Hij is echt zo bubbly en happy altijd. En ik moet gewoon met hem meezingen. Dat kan niet anders. Vier kopstukken uit de Nederlandse jazz onder de naam Batik zijn 4 maanden geleden de studio ingedoken en hebben een waanzinnige mooie plaat gemaakt. Wolfert Brederode, Joost Leibaert, Ed Verhoef, Mark Haanstra. En de nieuwe plaat heet Headland. Wat we een beetje zochten, en wat volgens mij op die cd goed gelukt is, is dat er eigenlijk het hele idee van soleren is een beetje ondergeschikt geraakt aan de groepssound. Dus de groep gaat heel erg over geluid en over het verlengen van elkaars klank en over het samensmelten tot één ding. En niet over een solist die over een ritmesectie heen speelt met allemaal grooves. Ik bedoel, dat gebeurt ook wel een beetje, maar dat is naarmate we meer gingen repeteren steeds minder belangrijk geworden. We zochten steeds meer in andere dingen eigenlijk. In het najaar en begin volgend jaar zijn ze te zien in werkelijk waar elk theater in Nederland. Maar wij beleefden vanavond de wereldpremière bij Meike & Co. Live at Sugar Factory. Een nieuw project van trompetist Michael Varenkamp en toetsenist Wieboud Beurkens, Miles & More.